parlement van Curaçao militaire steun uit Nederland wil. Dat bleek gisteravond toen er 2 moties werden aangenomen. Die werden aangenomen met algemene stemmen. En de moties gingen over de veiligheid van het luchtverkeer boven Curaçao. En dat gebeurde naar aanleiding van de incidenten die zich onlangs afspeelden met bijna botsingen in het Curaçaose luchtruim. In de moties wordt er bij de minister-president op aangedrongen om een formeel verzoek in te dienen bij de Nederlandse minister van Defensie om militaire bijstand. Men wil inzet van defensiecapaciteiten die kunnen bijdragen aan de veiligheid van het luchtverkeer boven Curaçao. Daarnaast is er ook een motie aangenomen waarbij de regering werd gevraagd om contact op te nemen met Amerika. Samen met de regering van Nederland, Aruba en Sint Maarten wil men dat er een stap wordt gezet om een diplomatiek protest in te dienen en te verzoeken om volledige transparantie over militaire operaties in het Curaçaose territoriale luchtruim. En het parlement heeft die moties aangenomen met algemene stemmen. En nu is het aan de regering om daadwerkelijk uitvoering te geven aan deze moties of aan